mijn nieuwe futurologische Zippo's. Hey hallo, hierbij presenteer ik mijn nieuwe Zippo met pakvuursteentjes erbij, plus een fles Zippo benzinebrandstof. Denk dan ook dit speciaal van tevoren. Dan ook zo. Gebruiksaanwijzing goed te lezen. En ook dan zodra of eventueel voor later een pakje van 5 lontjes kopen. Wanneer ik aan meerdere Zippo's denk, die ik nog allemaal van plan ben te gaan kopen, zijn deze allen van harte aanbevolen. ADO, Den Haag, AZ, Barcelona, Barcelona, Bayern München, Bayern München, NEC, Twente, Volendam, Volendam, Adelden Poort, Poort Nijmegen, Poortje, eventueel ook van koffieshops, avondwinkels, drogisterijen, andere sportenzippo's. Professionele, amateur of recreante vuurmachines, zo ook supermarkten en supermarktketens, nationale club en internationale club aanstekers, Portugese club en zo ook Portugese blauw alcohol sportverenigingen. Voetbalclub Porto, Sporting Club Portugal, Porto, Sporting Club Pornins, Sporting Club Portugal, Belenenses, Spornins, ook Sporting Club Braga, Sporting Club Braga. Dan ook zo van openbare instanties, bars, bistro, waar je mag eten, drinken, roken, overal in alcohol, sponsorverenigingen, of zie maar af wat voor fantastisch gaaf je eventueel kan komen. Voor wat later steek ik nu zo met mijn modern, verrassende nieuw futurologische Zippo zo meteen aan stond mijn gemengd blootje op, met cannabisguis en verder langs zoals zware zet. Dan sowieso ga ik daarvan zo lekkers al blowende genieten ik er mag van.